Di ranah Minang nan elok rupanya, tagak gagah di kaki bukit barisan. Kelok sambilan jadi saksi zaman, oh kelok sambilan nan elok. Jalan dibuka dahulu untuk menyambung nagari Jorantau, Payakumbuh, Jo Pekanbaru,
Di ranah Minang yang begitu indah, berdiri gagah di kaki Bukit Barisan. Kalau sembilan menjadi saksi zaman, oh, kalau sembilan yang indah. Jalan ini dibuka dahulu untuk menghubungkan kampung dan perantauan. Payakumbuh dan Pekanbaru menjadi urat nadi perdagangan yang maju. Pada masa Belanda jalan dibangun membelah bukit yang tinggi menjulang tahun 1914. Sejarah panjang yang tak terlupakan. Jalan mengikuti lereng bukit, membawa harapan di tanah pusaka. Walau curam dan penuh bahaya, tetap dilalui
proudly at the foot of the Barisan Mountains. Kelok Sembilan has witnessed the passing of time. Ooh, beautiful Kelok Sembilan. The homeland and those far away, Payakumbuh and Pekanbaru became the lifeline of a growing trade. During the Dutch colonial days, the road was carved through towering hills. In 1914, a long history that lives on still. Cliffs and dangerous bends, vehicles travel slowly along, protecting lives until the journey's end. Then the times began to change, development brought a brighter day. High flyover bridges were built, reaching through the clouds along the way. Construction started in 2003. In 2013 it was unveiled. Now its beauty amazes every eye, a proud icon of West Sumatra today. Beautiful Kelok Sembilan, 9 winding curves that capture hearts. Between green forests and peaceful valleys, standing strong through the years. Beautiful Kelok Sembilan, a symbol of Minang progress and pride. From an old road to a treasured landmark, its name is known worldwide. The Barisan Mountains stand as witness to the struggles of generations past. From yesterday until today, Kelok Sembilan's spirit will forever last. Ooh, beautiful Kelok Sembilan, a masterpiece of Minangkabau land, connecting hearts and hometown memories. The pride of the Minang people forever. Beautiful Kelok Sembilan, from a colonial road to an icon of Minangkabau pride. In het prachtige land van Minang, rotsstaand aan de voet van het Barisan-gebergte,
Klok 9 is getuige van de tijd. Prachtige Kellogg's en wielen. Lang geleden werd deze weg geopend om dorpen en verre streken te verbinden. Payakumbuh en Pekanbaru werden levensaderen van de handel. Tijdens de Nederlandse koloniale tijd werd deze weg door hoge heuvels aangelegd. In 1914 begon een lange onvergetelijke geschiedenis. De weg volgt de berghellingen en brengt hoop naar het erfgoedland. Hoewel steil en vol gevaren werd hij steeds door de mensen gebruikt. Prachtige Kellogg's en Milan, 9 bochten die het hart betoveren. Tussen bossen en groene valleien staat zij trots tot op vandaag. Prachtige Kellogg's en Milan, symbool van de vooruitgang van het Minangvolk. Van een oude weg tot een bron van trots, bekend geworden over de hele wereld. Vroeger was de weg smal en gevaarlijk, langs diepe ravijnen en steile hellingen. Voertuigen moesten langzaam rijden voor veiligheid, dag en nacht. Maar de tijden bleven veranderen, ontwikkeling bracht nieuwe hoop. Hoge viaducten werden gebouwd die de wolken boven Minang doorkruisen. In 2003 begon de bouw, in 2013 werd zij geopend. Nu schittert haar schoonheid voor iedereen, een trots icoon van West-Sumatra. Prachtige Kellogg's en Milan, 9 bochten die het hart betoveren. Tussen bossen en groene valleien staat zij trots tot op vandaag. Prachtige Kellogg's en Milan, symbool van de vooruitgang van het Minangvolk. Van een oude weg tot een bron van trots, bekend geworden over de hele wereld. Het Barisan-gebergte is getuige van de strijd van de kinderen van dit land. Van vroeger tot nu, Kellogg's en Milan zal nooit verdwijnen. Prachtige Kellogg's en Milan, een meesterwerk van Minangkabau. Een verbinding van harten en thuislanden. Voor altijd de trots van het Minangvolk. Prachtige Kellogg's en Milan, van een koloniale weg tot een icoon van Minangkabau's trots. Utsukushi Minan no daichi ni, Barisan山脈のふもとに堂々と立つクローク・スンビランは時代の商人。美しきクローク・スンビラン。
ラマナと統一を結ぶためにパヤクンブとプカンバル恋を支える命の道となった。オランダ当時の時代に高い山々を切り開いて作られ1910年に忘れられない歴史が始まった。山の斜面に沿って伸びる道、ふるさとに希望を運び続ける。険しく危険な道であっても人々は歩みを止めなかった。美しきクロックスミラン、心を魅了する複雑のカーブ、緑の森と谷に抱かれて今も誇らしく立ち続ける。美しきクロックスミラン、皆の民の発展の象徴、古き道から誇りの架け橋へ、世界にその名を響かせる。かつての道は狭く危険で深い谷と急な崖に囲まれ、車はゆっくり進まなければならなかった。昼も夜も安全のために。しかし時代は変わり続け、発展が新たな希望をもたらした。高くそびえる橋が築かれ、みんなの空を越えて伸びてゆく。美順3年に建設が始まり、ツツン3年に飛来した。その美しさは今や誰の目にも輝き、西スマトラの誇りとなった。美しきクロックスミラン、心を魅了する複雑のカーブ、緑の森と谷に抱かれて今も誇らしく立ち続ける。美しきクロックスミラン、皆の民の発展の象徴、古き道から誇りの架け橋へ、世界にその名を響かせる。バリさんの山々は見守っている。この地の人々の歩みを過去から未来へと。クロークスンビランは永遠に生き続ける。美しきクロックスミラン、ミナンカバウの偉大な傑作、ふるさとと人々の心を結ぶ道。永遠にミランの誇りとして。美しきクロックスミラン、植民地時代の道からミナンカバウの誇りの象徴へ。